hou van haar. Weet je eigenlijk wel hoe oud ik ben? Ik heb het wel eens met een bejaarde gedaan. Ik heb 3 dochters. Ze zullen aten voor de rest van de nacht. Heb je daar aangeraakt? Heb je haar aangeraakt? Hey. Ik heb niets met haar. Ik ken haar niet eens. Donder op. Daar. Je zoon, laat hem erin. Ik heb helemaal geen zoon. Dit is Henry. Dit is Nikai. Zullen we ruzie maken? Is dat een grap of zo? Sorry. Ik wil alleen maar zeggen dat ik geen zin heb om elkaar te beledigen en te beschuldigen van alles. Ik weet dat ik niet deug. Voor jou. Jij leidt een eervoller bestaan. Ja, ja. Mijn huwelijk. Het is een puinhoop. Kinderen haten me. Ik ben vandaag bijna vreemd gegaan met een vrouw van 25. Oh, ironie. Je afwezigheid heeft eindelijk zijn vruchten afgeworpen. Geloof je dat echt? Ja. Nou ja, dat is gewoon stomzinnig. Het ligt achter ons. Achter ons? In mijn dromen word ik achterna gezeten door een hippie met een broodmes. Jij achtervolgt me en probeert me dood te steken. Kijk nou naar je. Je hebt een zoon op de wereld gezet om hem 8 jaar later weer alleen te laten met zijn moeder. Weet je hoe dat is? Om alles te betekenen voor je moeder! Waarom ben jij hier? Waarom ga je niet? Je bent net een humeurige baby. Het is 30 jaar geleden gebeurd. Ga toch door in godsnaam. Ga toch door met je leven. Waarom heb je nooit gebeld? Wat ik in je ogen ben, daar kan ik niet tegenop. Ik sta voor altijd bij jou in de schuld. En misschien ben ik geweest wat jij en je moeder beweren. Maar niet meer, Nick.
Niet meer. Het huwelijk kan werken. Je kunt samen zijn en daar een bevrijding vinden. Maar neem je eigen beslissing. Neem je tijd. Maar als je blijft, geef je je over.